daar zijn we weer bij een feestelijke opening. Een paar jaar geleden was het zover en nu weer opnieuw. Ja, vanavond de grote opening van onze hersenstore hier in Maastricht. Het is voor ons helemaal nieuw, alleen het is ook heel speciaal. Wij zijn de officiële hersenstore. Er zijn er maar een aantal in Nederland. Ja. Er was in het verleden Hersens in Maastricht, Ja. alleen er was bij een dealer en dit is een officiële hersenswinkel. Oké. En vraagt het merk dan van, maak er een aparte winkel van? Je had het niet kunnen onderbrengen bij je eigen gastenslaapcomfort? Hun willen hetzelfde gevoel hebben als in Parijs, Londen en New York. Dus overal moet hetzelfde zijn. Dus het is een hele separate winkel. Oké. En voor jullie was dat een unieke kans om zo'n topmerk toch wel binnen te halen, Ja, denk ik. zeker. Hè? Ja, absoluut. Absoluut. Ja, het was eigenlijk al een droom van Ralf hele tijd geleden. Tijdens je stage heb je al een keer met Hersens mogen samenwerken. En ja, we hebben eigenlijk altijd gezegd, als we dit merk mogen voeren, dan zijn we wel heel erg trots. Dus dat zijn we nu. Want jullie voeren ook in de gastenslaapcomfortwinkel diverse topmerken, Ja. maar dit is ook een topmerk. Wat maakt dit merk zo top? Wat is er zo uniek aan een Hersens? Dit is een merk wat een bedden wat helemaal nog ambachtelijk handgemaakt wordt en alleen maar met de mooiste materialen. Alleen maar zuiver natuurlijke materialen en geen één ander merk kan dit gevoel ervaren. Het is niks voor niks dat alle grote wereldleiders allemaal zweren bij een hersensbed. Ik ben ontzettend trots dat na Amsterdam en Parijs en Düsseldorf er ook een hersenstore in Maastricht is. Zo exclusief is het echt. Zo exclusief is het. Ja. En vanwaar de keuze voor Hersens om dan toch in Maastricht? Zeggen ze toch, hier is een doelgroep De daarvoor? allure, het publiek en ook de regio. Dus een grote dekking. Ja, Het enige bed wat u koopt en wat u voor de rest van uw leven koopt. Oké. Dus het is een hele belangrijke keuze. Slapen is een heel belangrijk stuk in ons leven. Het is het enige moment dat we onszelf weer kunnen opladen en weer van nieuwe energie kunnen voorzien. En als we dat kunnen doen met een bed wat alleen maar beter wordt door de jaren heen en met zo'n mooi product en alleen maar natuurlijke materialen, ja, dat is gewoon geweldig. En alles is helemaal handgemaakt, dus niks productie, stuk voor stuk helemaal handgemaakt. Wil je meer van onze video's zien? Abonneer je dan nu op ons YouTube kanaal. Like onze Facebookpagina en volg ons via Instagram.